Ja, we zitten niet mee in de zaal bij onderzoek, dus op het podium zitten. Welkom Truc. Live vanuit de Maaspoort. Opus Jocus Liedjesovend. En we zien Truc in de zaal bij Opus Jocus. Op het podium, de heerstaande band, de zorgt voor een nuurlijke sfeer in de zaal. En wie gezellig het is, dat zien we hier. Het is al echt ouderwets Svellens gezellig hukske met kiers, wors, neutjes. Zoveel van de haalde of niet? Ja, zo is het gewoon uithaalde. Het is kei gezellig hier vanavond in een hoenderstal. En we hopen natuurlijk dat die wint, degene die wint, die het beste gezongen heeft. En wie is dat als ze zelf een oordeel moest vellen? Ja, ik heb het niet kans meegekregen, maar ze zitten allemaal goeie bij. En nummer 2 vond ik ook goed, maar ik ben er niet helemaal, zo zal maar zeggen, uit hoor. Maar ja, die waren heel goed. Ja, geen half werk, dus allemaal flexjes gemaakt. Ja, dat heeft Roos gedaan, hè? De vrouw van Rob. Ah, dat is Roos, kijk toch, Roos heeft allemaal deze flexjes gemaakt. Dus liedje nummer 2, Uigtoor, ja, dat is super belangrijk voor de mensen toe. Zoals geen kan nog sms'en. En als je nu denkt, waar was dat ook alweer? We hebben een mooie samenvatting gemaakt van alle 11 nummers. Stel ik voor dat de strote broten, oh jij maar stem, nog moeten gewoon. Wordt het maar zelf aan zien mogen, die zit ook wie net vroeger zo. Uitdoor, die gewijden verkleinen op zichzelf achterdoor. Uitdoor, wie deed het uit? Ceremoniemeester, zien we weer de week wie bij de wedigstijster. Is ze weg, dan is het voor ons klop. Wie weet zien en maken ons geen druk. Als steekt de wereld op de kop, er is niemand die ons stopt. Wie zien en maken ons geluk. Dus los ze maken weer. Hoe zijn kleuren, hoe jong kan het
mee. Die liedjes van Venlo zien mee. We leven het ritme van vastelovend contact. Zoeken en walsen is met mij. Dit is het moment van ons allebei. Dat korte uur, wie meer, wie moeier het vuur. Wie zingen geen, toch altijd weer hetzelfde liedje. Dat ging al dag in de loop, geef mij precies waar ik zoek. Met vastelovend kind, dat gaat. Ja, dan waren ze alle 11 nog een vogelvlug. Als geheugensteuntje werd nog wat gemot sms'en. We stonden midden in de zaal en als ik hier zo om me heen kijk, dan zie je dat niet alleen maar Venlo'ssen die hier stonden. Hallo, waar kom jij vandaan? Ik kom van Velden. Ja, dat dacht ik eigenlijk al. En wat brengt ik vanaf het heen? Ja, wij komen als jongens van de bank aanmoedigen natuurlijk. Ja, want het grondzeil door de zaal, er zitten al heel veel het velden, wel 100. Met hoeveel zit je eigenlijk concreet? We zien ongeveer, er waren 700 man binnen hoorde ik van Vos Joekjes. Wij zien er met 600 van. Dus, Oké, dus kans dat de zaal wel achter Velderit stond. Nou, daar ga ik wel van uit eigenlijk. Want anders hebben ze problemen in de dorp, hè? Problemen, dat lossen we zo op. Nee, ik denk oprecht dat ze kans hebben, maar er zijn veel leuke nummers. Dat is eerlijk gezegd. En kijk eens, als we het er toch over velden weer hebben, we hebben ook mensen uit Schandelen hoor. Kijk eens, ach, ja, kan snel de mond leeg. Geer Komans, hallo. Wat brengt ook dan helemaal naar de hoenderstal? Ja, geweldig. En nummer 5, hè. Wat mijn neefje Willem en Matt zingt. Geweldig. Ah, dus de mos. Nee, ja. Ja, een beetje. Een beetje warm, maar heerlijk om mee te zien. Echt wat een feest. Het is voor mij echt de eerste keer op bezoek is. Moet ik eerlijk bekennen. Maar wat een mooie avond. Ja, dat is ook weer eens eindelijk een stiet, hè? Ja, dat klopt natuurlijk wel. En ik kan er ook vanaf de Maasboulevard naartoe kroepen. En dadelijk ook terugkroepen. Nou, dus als we dadelijk even over de Maasboulevard zien kroepen, hoogst verschillend. Dat ben ik het, ja. Veel plezier. Ja. Ik keer even beginnen, maar het zit toch allemaal veldersen nog. En we weten wel ongeveer wat die... Nee, kijk eens, je kunt nog eens iemand aanlopen. Dan kunnen we nog snel iemand uit de vastelovensjury. Volgens Veger hemzelf. Goedenavond, Harry. Je mag natuurlijk helemaal niet zeggen wat ik heb gestumpt, hè? Nou ja, daar kon ik niks over doen. Maar ik heb er wel een algeheel beeld van het niveau van de oven, van de leedjes. Dat klinkt zeker. Ik ben erg verrast om te zien wat de nieuwe garde wat naar binnen brengt. Want enorm leuke energie en andere klanken als de vastelovend zo aangevuld wordt. Ja, want dat weten natuurlijk niet veel mensen toe, maar Vossen die kijken ook een beetje wat ze lezen op de bühne hebben, hè? Vossen kijken ook op zo'n oven wat ze lezen op haar eigen bühne hebben staan. Stond er wat tussen? Ja, hij stond er thuis. Oké, nou, dan ben ik heel benieuwd. Loop lekker door, want je was natuurlijk op zich nog veel belangrijker mensen dan ons. Dit is misschien voor ons een moment om toch weer even te gaan kijken naar die 11 nummers. Een samenvatting, zodat je precies uit de Rutger ook allerlaatste sms-stemmen kan doorbrengen. Ik kan het zingen niet meer lopen, maar volgen niet nog zien na. Nu stel ik voor dat de strote broten, oh ja, maar stem nog moeten gewaan. Wordt net maar zelf aanzien mogen, die zit ook wie net vroeger zo. Uitdoor, uitdoor, uitdoor.
ceremoniemeester. Zien we weer de week wie bij de wedigstijster. Is slecht, dan is het voor ons klop. Wie blijven wie weet zien. En maken ons geen weg. Als tijd de wereld op de kop. Op de kop, er is niemand die ons stopt. Wie blijven wie weet zien. En maken ons geluk. Dus los ze maken wij. Duizend kleuren, hoe jong kan het heen niet leren? Duizend kleuren, uit en voor wat een gebeuren. Smien op iedere stoet, mulke springen doet. Dat kan bis vannacht nog duren. Zo begin ik iedere morgen. Hij was zonder ei, zonder ei, zonder ei. Vind ik de dag niet meer de juiste draai. Het briefje pakken, de koker omelet. Och, dat is mijn onderteken. Moeder, tot met in de soep. Ik ben weer stevig met de vaste loven. Moeder, ik stond maar op de stoep, want ik moet nog wies verloven. Leven ging als kleine wagen worden volgemaakt. Een schepje van die man, gisteren stond er eens aan. En Venlo zien liedjes doen mee. Die liedjes van Venlo zien mee. We leven het ritme van vastelovend contact. Zoeken en altijd is met mij. Dit is een moment van ons allebei. De liedjes die Dat korte uur, wie moeier het vuur. Wie zingen geen, toch altijd weer datzelfde liedje. Dat ging al dagen de loop. In de green room. In de zaal is het eigen goed feest. Maar hij is spannend natuurlijk. Want hij stond mensen die over een paar minuten te huur kregen of dat liedje wat ze hebben geschreven ook echt in het puntenveld. En ik heb hier de schrijver, kom dus bij stond. Peter Jansen, de schrijver, ook dit jaar weer. Ga je dit ooit winnen? Dat zenuwen, dat wachten op de uitslag? Never. Dat ga je niet winnen. Ik heb het idee dat het met de jaren alleen maar erger wordt. En wie uitzicht dat? Nou, onrust. En ja, je moet zeggen, het kan me niet gauw genoeg komen in de uitslag. Dat is er nog vanavond, hè. Nou ja, wat we zien, Willy, we zien heel veel mensen in de zaal. Ze hebben lekker dansen, maar ja, geen eigenlijk allemaal nee, want het lijkt wel alsof geen allemaal maar nagels aan bieden ziet en het wachten op de uitslag. Ja, dat was voor de spanning. Nee. Wauw, ik heb eerlijk toe niet weglachen, ook tegen spanning. Tuurlijk heb ik spanning en het is zo spannend, maar het wordt moeizaam. Het zit allemaal dicht bijeen en we zien een paar favorieten. En, Weer? Ja, ik denk dat Unnebink, maar ook op een parade, die springen er wel uit. En dan wordt het een heel lastig vol. Ja, want ik hoorde zoiets, dat heb ze ook gezegd. Blierik niet meer meedoen. Dat is ook echt kloor eigenlijk, als Loris zingen. Wie zit het van Venlo? Nou, wat mij betreft niet. In Blierik blijf ik ook zingen, andere samenstelling. En in Venlo gewoon ook een andere samenstelling. Willy is ook zanger of zangeres? Ik blijf zingen. Oké, dat is in ieder geval goed. We eens even kijken. Hey, wat mag hier? Als bij lekker aan het dansen. En hey, ja, over zenuwen gesproken. Dat zit toch ook allemaal ervaren hieren. Ik zeg net, iedereen zit met te springen en te dansen. Maar hier in de green room zit iedereen met nagels te bieten. Nee, ik heb de Achillespees 2 keer afgescheurd en ik kan helemaal springen. Ah, het springen. De springing days are over. Volgende klaar. Ja, springleven is over. Maar wie zit Zeno?
Nou, gezellig, kijk, nog eens een kijken, de tent zit op de kop. Top. Ja, maar toch ook wel iets van zenuwen. Nee. Nou, Nee, die dat is niet leuk genoeg. Ik wil even op zoek naar iemand die wel zenuweert. Bijvoorbeeld misschien wel de Imran Green van het Vellenste van Sloverslee. Zien er nog zenuwen bij dich? Nee, op het moment niet meer. Nee. Ziet je rustig zeg? Ja. Nee, die zenuwen die heb ik de hele dag gehad en nooit klaar. Heb ze echt nog zenuwen? Voordat ze... Echt. Ja, zeker. Ze is zo'n 40 jaar. Ja, dat weet ik. Maar dat is nog altijd spannend. 3 kleuren. Weet ik gekeken. 3 kleuren. Ja, dit is de man, deze is altijd zenuwachtig, toch? Maar nee, Dit was altijd zenuwachtig, toch? No. Dit is spannend. dit is heel spannend. Ja, echt, dit is heel spannend, ja. En wie uitzicht hebt, wat vult ze dan? Neem ons eens mee. Neem ons eens mee. Ik denk, ja, die ze transpireren. Mijn herkijken op neer. Ben Noren denken over de liedjes die wat ik gehuurd heb. En als ze dan Noren denken, dus denkt ze dan ook van we winnen of we winnen niet? Natuurlijk denk ze erover na. En? Ik ken het. We weten het niet. We gaan het aanstond zien. We gaan Euvel naar Max op het podium. Jazeker, dank u wel Harry. Het duurde even, maar we zien we live op de televisie. En leef, dames en heren, het is Horst voorbij. Ook stemkaarten zien opgehaald. Maar voor de mensen thuis, er is nog heel even om te stemmen. Als alle lieve mensen hier in de zaal met me mee gaan doen, dan gaan we aftellen van 11 naar 0. Door gaan weer. Dus de Duitse pak maar als jij nog één. En dan starten we hem in. En dan gaan we zuur van 11 naar 0. En dus stem nog snel, hè. Rest ik hier even. Ja. En dan valt hij even weg. Dat is jammer, hè. Heb je allemaal goed gestumpt hier in de zaal? Wie gaat er winnen? Roep even een liedje wat gaat winnen. Laat even huren. Oh ja, nummer 12 bestaat niet. Ja, nummer 4 huur ik toch. Huur ik nummer 9. Hoerger, Nierger. Dicht bij 10.000 euro. Dat is goed, dat is 10.000 euro en door. Ja? Ziet je klaar om af te tellen? Dan gaan we hier. De leader start niet in. Dan doen we het goed met z'n allen in de zaal. Lief, dames en heren, we gaan van 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En de lijnen zien gesloten, dames en heren. Ja, zeker. Stemmen jij niet meer? Lekker drinken doen wel. Heb je de voetjes al warm? Kijk je lekker uit de heupen gewoon nu? Zie je nog klaar voor de herfst bent? Ja, in de zaal herfst bent. Voor de mensen thuis. Harry, wie is het in de green room? Ja, de zenuwen die hierheen nog door de kelen en door de boek, of niet, Jacques? Zeker door de boek, hè, ja. Maar dat blussen we een beetje met het beeldje, hè. Ja, ik zie even niks storen. Ik zie wel het beltegoed is op nou, op sms. Het beltegoed is op sms. Ja, zeker. Ik bedoel, ja, maar wat een stemming, hè. Nou ja, geweldig. Maar de Stacey als componist, maar ik neem ook aan als Gruutse vader, want heeft ze eigenlijk een liedje van die dochter gecomponeerd, hè? Zeker, ik ben heel erg Gruuts. Zeker omdat Marina eigenlijk 26 jaar geleden geboren is in Venlo. Zeg er maar even bij. Toen heb ik een muziekje gemaakt samen met mij. En toen hebben we hier nog weer gehoord. En nu staat hij op de Jokensbuurt. Ja. 26 jaar later, ik weet niet of dat nog een bijzonder jubileum is, maar dit is in ieder geval iets. Ja, het is out of your hands. Je kan er niks meer aan doen. Alleen nog een glasje bier drinken en hopen dat het beste. Ja, zeker. Met z'n maar weer genieten van het moment. En we wachten er gewoon even af. Ik gun er iedereen. Dat zie hoe je beurt. Ik gun er iedereen, maar als ik zelf nog net iets meer, wil ik gewoon even door de reclame. En dan gaan we ons opmaken voor de grote finale en de puntentelling.